Op die 24 november en 2 december organiseert de gemeente Noord-Friesland een wenplatform in Holwert en Kolm. Deze keer gaat het over ouder worden en veilig en noffelijk wonen. De gemeente is nieuwsgierig naar de perspectief van inwoners, jong en oud, over dit onderwerp. Ze roepen inwoners op om het parteer om te gaan. Bij ons wethouder Bert Constra. Constra, goedemiddag, welkom. Ja, goedemiddag, dank u wel. Ja, misschien eerst even nog in kwart. Het wenplatform is een kapstok van een breder verhaal. Waar wat al eigenlijk een aantal jaren rent. Ja, klopt. We hadden eigenlijk weer een leven in blaast in deze periode. En dan weer een coalitieafspraak. Van ja, als je een wenplatform hebt, dat wordt een inrichtje. En hoe wil je dat inrichtje? Nou, dan gaan wij in ieder geval zijn in deze periode. En die willen we breed oppakken. Dat willen we met Minskip doen. En dat zijn dan ondernemers, dat zijn wenningstichtingen, dat zijn zwaar, maar ik is Minskip, dus is inwoners. Vandaar hebben we dit, dus is dit nou de vierde keer. Ja, want die hebben in 22, toen weer er echt aan, nou ja, ik bijeenkomst dat we eigenlijk een opvolging van een aantal thema's, verwachtingen, samenwerking. In 23 weer te verduurzamingen. 24 is vorig jaar betaalbaar wonen en nu in 24 veilig wonen. Ja, klopt. Dat is het hele verhaal uiteindelijk. Ja, klopt, dus het zit nou een beetje aan het eind van dat hele traject, zeg maar zeggen. Van die, nou ja, aan het eind van het hele traject van die bijeenkomsten mag ik zeggen. Dit is dan de lijst in die... Nou, wel in deze periode natuurlijk. Maar ik hoop in ieder geval dat het eigenlijk na 26 september wel zat er ook hier. Want dit is wel de kracht. Ja, nee, dat is... Daar wil ik ook eigenlijk net aan. Van, als je nou waarom zorgen van nou de start, nee nou... wat gaat het opleveren? Nou, had een hele mooie ontwikkeling dingen. Hè. Zijn in 22, toen ben we echt weer op nij begonnen. En dan hebben we zijn van, ja, we willen leven erin blazen. Nou, dan ben ik de eerste sessies van hoe pakken we dat mijn kwam eraan. En dus van nu 23, nou ja, toen hebben we die energievraagstuk. Nou ja, dan moesten we 4.000, 6.000 wenten. Die met nog steeds, die met isoleren worden in Noord-Friesland. Dat ben wenten, zeg maar, van eigenaren die meestal zelf in bezit hebben. Nou, wij hebben wel een hegere energiejarmoer eerst. Nou, daar is mijn collega Prins nog heel druk mee douane om die slag daarin te maken. Flint hier hebben we betaalbaar, ik met de jongeren, maar ik met de ouderen van ja, hoe kunnen we dat geraken aan? Ik met ons rieder bij. En die had dus ook een aantal aanbevelingen dingen. Nou, en 3 concrete voorbeelden, bijvoorbeeld wat Flint hier ophellen is en die nu uit Vierberg binnen. En dat ben die pre-mantelzorg. Nou, daar hebben we het ook wel eens mijn kwam er gewoon van. Daar hebben we in ieder geval beleid van. Het Lidswijn, we hebben nog druk douane om te zien van wij hebben die locatie. Nou, die hebben we op daar. De kunnen we Joetermoon, als dat zo 4 is en een roen is, en dan kunnen we daar uit hier. En dan kunnen we direct mee onderslag. Ja. En het tweede is van, we willen zien van ja, hoe kunnen we in die oude plaatsen, vooral in een omjouwing, dus een stedelijke omgeving, hoe we die eventueel bebouwen kunnen. Dus in die zin had het best wel wat opleveren en kun je bij een heel soort met dit soort informatie doen om daar, nou ja, uiteindelijk dat beleid ik gewoon naar voren te gaan op die ja, manier. Het is net alleen het beleid, hè. Je weet eigenlijk hoe ik in kon zitten als wethouder. Ja. We houden echt van om concrete zaken te doen. Dus net alleen het schreeuwen, maar ook uitvieren. Ja, want als je nou zorgt naar die periode waar we het dan nou hebben, binnen er in die oude jaren zaken naar voren kwam die hem dan net verwachten hier. En dan zit ik tegen bijvoorbeeld, nou ja, het stikstofverhaal speelt mij als het haast op bouwen. Misschien netcongestie als het haast op elektriciteit. Ja, en netcongestie die kwam wel als een heel hut op je zaal, laten we dat voorop stellen. Die wisten al die wolken staan van dit wordt iets minder, oftewel we moeten zien hoe kunnen we dat toe organiseren. Maar dat zo snel op je zaal kwam om te zeggen van ja, dat kun je hier soms misschien beheining brengen. Ja, dat hadden we natuurlijk net verwachten. Aan de andere kant, hier in Noord-Eerst komen we er aardig aan. Ik ga een paar projecten gewoon bijvoorbeeld tussen de Vierten in Dokkum en Holwert. Daar had wat vertraging geweest. Dan praten we maanden. Dus 4, 6 maanden in die trant. Maar die 2 projecten. Verder gaat het aardig. Alleen als toen zei ik ga haast naar je plan. Ja, daar wist toen natuurlijk net van hoe ster op die kaart komt te staan. Nee. En stikstof zei je van ja, dat is iets van daar komen we en dan klap ik hem al. Maar nu nog in deze omjouwing wel aardig van al. Ja, oftewel, we hadden er geen les van. Nee, oké. Nou, dat is in ieder geval goed. Als je zorgt naar dat hele verhaal van hoe gaat het dan met de planning en ontwikkeling van die extra hoes? Ben je er tevreden over? Ja, absoluut. Daar ben ik tevreden over. Wij zitten op 2030, 24 omwenten. Juist nog met de deputaire Knol en Kooistra van Waaien en mijn collega's van ANO gemeenten. Dat zijn de 3 gemeenten. We hebben Megeerwerk hier. Nou, daar hebben we goede parteren gewoon. En dan zie ik dat we mooi op een rol binnen. Oftewel, dat komt goed. Absoluut. Alleen nog zou je zeggen van ja, de netcongestie zou kunnen dat zo zijn dat er iets oppopt. Nou ja, daar maar we zien van als er dan een uitdaging komt van hoe kunnen we dat dan in ieder geval polijsten. Maar op dit stuit ben we tevreden door de planning. Ja, en daar heb je dan in die zin nou net les van, dat elektriciteitsverhaal. Nou, wat ik zei, krijg ik eigenlijk al van op dit stuit hebben we 2 projecten gewoon waar we les van hin. Die konden we eigenlijk, nou ja, tussen die 4 en die 6 maanden. En we maken toch planontwikkeling, bestemmingsplan, et cetera. Konden we die in die tijd wel kwijt, oftewel we hinder net of net ook geen les van.
Maar ja, in de toekomst, dat kan ik natuurlijk net in zien. Nee, want wie van de week bekend worden dat er uit de regio-deal 18 miljoen komt. Dat is onder andere echt van wenningbouw. En is dit geld nou mijn om in de plan die je hebt, of is dit extra geld zodat je daar naar je dingen van ontwikkelen kan? Ja, dat zijn vooral de extra yielden, waar iets mee ontwikkelen kist. Op regionaal niveau hebben we zijn van ja, hoe kunnen we toeker en beter de planning en maar de ontwikkeling van huizen in dorpen en vooral iets keren, hoe kunnen we die geraakt, oftewel hoe kunnen we dat uiteindelijk zetten? Nou, Noord is Friesland gemeente, die is daar aardig 4 mei, die had ik een stuurgroep gebiedsontwikkeling. Dan gaan we zijn, dat maken we eigenlijk oerhalen hoe al die 3 oren gemeenten nek heen. Nou ja, dan hebben we dan regionaal hebben we dezelfde werkwijze. Daar kunnen we van controleren, misschien zelf wel eens een personeel in werden om de gebruik van de te maken, om zo beter en dus huizen bouwen en vooral in de dorpen, want dat is heel belangrijk. En dat we die dorpen goed betjenen willen. Ja. 24 november en 2 december, dan hebben die bijeenkomst hoe veiligers en noffelijk wijn. Wat ben je verwachtingen daarbij? Ga je daar een beetje beeld van? Ja, absoluut. Ga ik er een beeld van. We hadden natuurlijk, hebben de meeste uitnodigen. Nou ja, en het is vooral als we mijn kon erin partij hadden. Wij zien natuurlijk de vraagstuk. We worden met z'n allen ouder. We bewegen langer. We oud. Oftewel van de meeste hebben gemeld. De leeftijd is gewoon omheen. Maar we willen graag in ons om jou blijven waaien. Nou, en soms juist vaak dat vooral de ouderijn, die wil dan nog wel eens een overwenningje gaan willen. Alleen die binnen op stuit net. Iets litser, wat compacter, wat dan ook. Nou ja, en dan maar we zien van ja, hoe kunnen we dat graag gaan? Aan de andere kant willen we zien van hoe kunnen we trosttraining bevorderen. Dus de ouderen die scoren terug naar een overwend. En dat kan dan weer een trosttrainer in. En die trosttrainer die zwart erbij van dat hij een hoes vrij speelt voor de starter. En dan gaat het hele keer net goed rond. Alleen nog de beweging van de ouderen om die stap te maken, dat is gewoon heel moeilijk. Soms ben ik in plak. Dus we moeten zien van ja, hoe kunnen we dat nou wel vormen? En dat is ook het mooie hierom. Wij worden het ook ophellen. En dat willen we net alleen nog betekenen als gemeente. Of alleen nog betekenen als bouwbureau. We willen eens zien van hoe zit uw inwoners, hoe zorgen die dat? En vandaar zo'n wenplatform. Ja, want hij zegt ook van hoeveel, je had dan over die oudere doelgroep, die Trosco mat, in aantal, hij daar qua wenten, maar we in ieder geval minimaal 400, maar we daar in 2030 onthekje. Dan ben die 0 treden wenten, of de wolf van hen, dan je daar makkelijk in waaien kennen. Daar ben ik ons kroon, dat is een wettelijke verplichting, dat we in een volkshuisvestingsprogramma, voor hen hebben we dat de visie waaien. Hier elke gemeente weer een verplichting. Nou, dat doen we nou in dit programma. En dan moeten we daar wel op sturen kunnen. Dus dan moeten we zien van oké, wij landen die. Nou, dat kunnen we al die programmatisch doen. Hè. Daar hebben we wel onderzoeken voor en rapporten voor. Maar het gaat er ook om van, ja, we kunnen heel veel bedenken. Maar we moeten ook zien hoe landt het in die gemeenschap. En wat vindt u inwoner? En waar rent iets in aan? En wat zegt die? Ja. Maar uiteindelijk hield het natuurlijk echt van jongeren die graag op je met hoe wij willen en een plek gaan moeten. En je neemt dat krijgt om die hele keten op die manier vorm te gaan. En dan zie je dat goed zicht op gaan moeten. Van waar wil wat hij en waar met waar heen. Je kunt het nooit net op in een huis of in een dorprechtje. Nee. Maar je moet wel verzwaren dat die keten in beweging brengen. Dat kennen we. Alleen dat ga ik ook vaker zijn van. Ja, we hebben natuurlijk heel lang stilstand gehad. We hebben al die druk bedwaan de gemeenten om die platform te brengen met de dorpen, et cetera. En het is nou haast dat het echt begint te bouwen. En dan maar je echt de goede huizen die maar je bouwt ha. En ik goed invult ha. En soms wordt het net in je nijbouw. Wij ben ik nog heel druk doen. Ik ben Wenningstichting, maar ik ben wel mijn organisatie om te zien van ja, eigenlijk rond te hebben zaad. Te meer voordelen zeiden we dan wel. Oh ja. En hoe kunnen we daar echt dingen in brengen? En soms is het een heel mooi voorbeeld als zij van duplex wenden. Als het onder de ouder haast en boven haast de jongeren. Nou ja, dat zijn al je ideeën. En een keertje van ja, kunnen we dat ergens in een plan, kunnen we dat echt realiseren. Ja. Nou, komende week is dat na je week. En je bent er zelfs ook bezig met collega Lisbeth Velling. Absoluut, ja, we zijn er beide keer onwijs natuurlijk. Want dit is ook uw ding en dit wil ik graag zien van wat speelt er in de gemeenschap. Trouwens, al die wenplatforms altijd, ik zelf goed bezocht. Ja. En we doen dat ook in een maand met mijn collega Vellinga. Ik in verband met het sociaal domein. En ze werk je weg. We hadden gewoon een zorgvisie die is verleend hier ik vaststeld worden. Nou, we zorgen er goed voor dat mijn collega's, maar ook de ambtenaren, zeggen maar mijn kwam er. En dat het dus dit in je vraagstuk is, dat we goed mijn kwam er oplossen. Ja. Koos, ik wil je bedanken voor de taaljachting en van nou een hoffelijk weekend. En hoop dat je pro-informatie op je weekend. Juist, nou, ik bedoel, ik zou de meeste niet nodig willen. En jou had het zelf ook niet. En misschien het verkeerd, misschien kom je zelf als RTV. En misschien als privépersoon. Ik heb het welkom. Ja, altijd welkom. Ja, best genoeg. Dankjewel.